Als titel de naam Invictus. Invictus, wat is dat? Dat had iets met Olympische Spelen toch? Invictus Games. Of heb ik dat helemaal mis? Heel mooi beeld. Ja. En dat klopt, het vuurwerk hangt er al in. Hier zo. Daar zo hangt er al het een en ander. En wat ik ook hoorde, dan gaat er gewoon een hele lading benzine gaat er overheen. En dat is... We gaan door die kant op. Ja, daar staat ook. Ja, ik wil ook nog heel eventjes naar het opgebouwde beeld. Ellos tiran para adelante y no giran. Ja. Ja. Sparrow. Dit was vorig jaar was dat die met het piratenthema. Hier, nou hier ook wel wat. Zie je dat? Kindervallen in ieder geval. Waar kijk je nou naar? Maar die beeld. Ja. We moeten wel een beetje in deze hoek blijven, zodat we ook de opgebouwde Virgin nog even kunnen zien. En dan nog 1 of 2 beelden en dan denk ik dat het ook genoeg is. Dan moeten we echt gaan eten. Maar we moeten natuurlijk wel een beetje op tijd zijn op het plein. Wat zoek jij nou dan? De Virgin? Ja. Maar dat zoeken we nou toch nog niet? We zoeken toch nog een Falla? Nee, we zijn hier, ja. Nou, we lopen in ieder geval even weer door naar het vervolg. Het heeft eventjes geduurd, maar we zijn inmiddels bijna bij het opgebouwde beeld. Hoewel we hem nog niet zien. Ik zie wel een muur, zie je dat? Ja. Een muur met bloemen. Maar het zou hier ergens om de hoek moeten zijn. Dat is dus het Maria-beeld wat met de anjes compleet opgebouwd is. Ja, precies ja. We hebben het natuurlijk wel een aantal keer gezien dat het opgebouwd werd, maar weer niet dat het helemaal klaar was. Hier, nu staat het helemaal klaar. Oh, we zijn nu vanaf de andere kant. Normaal kun je hier natuurlijk helemaal niet komen. Hier komen die vrouwen die lopen allemaal hier langs met anjer in de hand. Om het op te bouwen. Ja, het is een behoorlijk ding. Is dit dan die kerk waar we 2 jaar geleden in zijn geweest? Nee, volgens mij was dat erachter. Ja. Volgens mij wel hoor. Volgens mij wel. Daarvan hebben we in ieder geval gisteren gelezen dat daar de kelk moet liggen. En het is voor 99,9% zeker bevestigd door Spaanse archeologen die gebruikt is tijdens het laatste avondmaal. Hier in deze kerk. Eso es italiano.
is een paar keer daar zo gestaan. Ja. Toen Ja, dan liepen ze hier de langs. bloemen nog gelegd werden. Of afgegeven werden. Nog geinig hè, allemaal anjes zijn het hè. Dan moet je dat zien met een bloemstuk. Ja, dat is jongen, hè. Jeruzalem, een wijk. Is het een wijk of niet? Carla, boleh. Nou, een heel luxe ding. Ik zie dat hetzelfde beeld staat daar bovenin, zie je dat? Wat dan opgebouwd is. Gezien, dat is niet geschilderd, hè? Zei je, wat is dat plafond? Is het maar geschilderd? Ja, dat hij zei niet geschilderd. Wel. Maar er zijn natuurlijk allemaal engeltjes na, waar je ziet. Of niet? Dat moet allemaal engeltjes voorstellen of zo. Denk ik. Misschien hier. Misschien een bloem. Ja, maar luister, de Valera Major, Marloes, is inderdaad de Valera, de hoofdvalera van de van dat gebied. vereniging. Ja. En Ja, maar al die stokken met de die... Valera Major Municipal. Ja, dat is de Dat is de hoofd. hoofd. Man, wat een bloem. Bloemist zijn in deze tijd, dat levert je flink wat op. Kun je hem zo'n bordje meenemen? Hè? Kun je zo, zo neerzetten? Nee, gewoon het appartement. Dit is overigens wat ze in Alicante bij Hogueras ook doen. Hè? Ook zo'n muur. Ja. Hier, daar staan alle bloemen. Oh hier, die hebben mij zien lopen met dat kasteel.
ruikt ze ook wel, vooral die hè. Ja, die lelies. Of hoe heet het nou? Vind ik zelf nooit zo heel erg lekker. Nee? Weet je over Ja. Die bruine dingen die ruiken heel erg, die erin zitten. Ja, die knip je er ook wel eens uit. We hebben het ook wel eens thuis gehad. Dan heb ik ze eruit geknipt. Ja, dat ook zo. Ik vond dat niet zo. Maar het product staat voor een klein kapitaal en bloemen hier. Je hebt er niet aan mijn bier geschreven nog wel. Nee. Wij zijn bij de McDonald's en de eerste keer dat we bij de McDonald's zitten of bij een fastfood. Voor de rest hebben we best wel veel afhaalmaaltijden gehaald. Gewoon in de supermarkt zelf opgewarmd. Op zich best wel relatief goed gegeten. Omdat je 's middags natuurlijk terug bent. Wel een paar keer pizza, dat wel. Ja. Ook zelf elke keer gemaakt. Ja. En we zijn dus nu bij de McDonald's. Van een triple cheeseburger, frietjes, Marloes Big Mac, frietjes. Een biertje hier in Spanje bij de McDonald's is heel normaal. En ik had nog iets van kipbolletjes of zo.
Ja, of kaas. Ik weet niet precies wat het is. Deze. Die heb ik er nog bij. Dus wij gaan... Nu gaan we eten. Hier. Ja. En daarna gaan we richting het plein. En dan wordt het denk ik wel tijd om in ieder geval een beetje daar in die omgeving te blijven. Dat je op een gegeven moment wel weet van nou, we moeten nu echt aanschuiven. Ja, dan wil je even kijken hoe druk het is en dan... Ja. Het zou jammer zijn als we... Kijk, ik hoef echt niet helemaal vooraan te staan, maar nou helemaal diep in de straat is ook niet wat ik graag wil. Maar van de gemeente. Die begint om 11 uur, dus daar moeten we straks naartoe lopen. En we willen een beetje vooraan staan. We gaan eerst even eten hier nu bij de McDonald's. Eet smakelijk. Smakelijk.